inmiddels 1 uur 47 minuten in koers en een beetje. Johan Blom en Michel, die pakken die 3 ronden toch maar even mee. Job Sama, Tony Veldhuis, Sander Kroesen, Johan Blom, Henk de Haan, Johan Kuiper. Ja, dat is mooi, een Haan en een Kuiper, die rijden samen. Dat zie je, natuurlijk kan dat nooit. Maar hier wel. Met Bart Del Haas, Lennart Blom, Jan Stokker, Erik Peters. Het gaat allemaal geweldig. Die tikken voor 7 en 8 ronden al aan, dames en heren. Ongelooflijk. Helden onder heroïsche omstandigheden, lastige, zware omstandigheden. Meneer, doet u ook mee? Doet u mee met de Tour toch? Ja? Wat voor nummer heeft u dan? Met de nummer kwijt gegaan. Maar de Daan, wij doen echt alles eraan om de baan te vegen, meneer. We doen echt ons best, we doen dat niet expres, om te zeggen, van nou laat maar liggen. We doen echt ons best, met alle vrijwilligers. Maar ja, 12,5 kilometer vegen met sneeuwval, het valt niet altijd mee. Maar we doen echt ons best. Echt waar. Tinus Klaus, Daniel Huizinga, Leo van Zijs, Johan en Geert Blom, Lennart Blom. Die zijn alle blommetjes, zijn die bijna. Alle blommetjes. Een afgereisd naar Wijzenzee. Er is geen blom in Nederland meer over. Wijzenzee, speelplaats weer naar door. Waar het moeizaam zwaar is. Gewoon naar het front, dames en heren, met uit Winsemond Albert Geertsema en Marcel van Soest, Peter Klein, Eddie Bakkerhoff en Johan Blom, Jacques Pleisier, natuurlijk van Panet Schilderwerken. Er 10 toeren ondertussen, met hier een hele lange groep achter de sneeuwschuiver. Ja, dan heb je een keurig baantje, het is geen breed baantje, maar je gaat gewoon in de slipstream van die sneeuwschuiver mee. Met Rudy erbij, met ook Huub Dekker, kleine demarage in die groep van Teun Bredijk. Gaan kijken naar Gert-Jan Alstroom en ook naar Pieter. Jullie denken dat ze er zo aankomen? Ja, dat denken wij ook. Er komt een moment dat ze eraan komen. Echt. Janneke Volgaard Brom uit Amsterdam en Leo de Lange die komt uit Bunningham. Die wil het Van Dijk uit Leidsen dan. Jongen, ik heb veel meegemaakt hier, maar dit is een hele lastig hoor. Van de geluk dat er geen wind staat. Want dat is dan altijd helemaal verschrikkelijk. Maar het ziet er allemaal uit alsof u in 1963 mee heeft gedaan. Maar de eerste. Zo doen we dat. Met z'n allen. Met Lennart Blom en Johan Blom, Huizen en Hoevelaken linksaf. Dat gaat goed komen vallen. We liggen op schema, dat gaat helemaal voor elkaar. Roland van de Hering en Arnhem. We hebben hier Michiel Lam, Elsbeth de Leeuw, Geert Blom, Lennart Blom, Ruud Sunder. We hebben Rinus de Rentmeester, Jan Hekman, Frank van de Krochten. Geweldig. Diverse. We gaan een rondje gaan en diverse die naar binnen komen. Maar tijd genoeg deze groep. Zet het op. Pak je hapje en een drankje nemen. Gerritse bananen, je kan er weer tegenaan. Ja. Johan Blom. De blommetjes. Zet de blommetjes naar buiten. Lennart, Johan en Geert Blom. Helemaal super. Van één groot familiefeest vanavond bij het Lagerband. Albrecht, jongens. Van harte gefeliciteerd. Klasse! Allemaal schaatsen met 6 erbij en helemaal goed. Allemaal Blom. Dus voor Blommen.